door in verder gezet, maar we zitten er alles uit. Oh, hoi. Hi. Ik ben Stefan. Ik ben Ruben, hi. Hoi. Ik wil je voorstellen. Dat kan. Mag. Wat is voor dich het vastelovensgevoel? Zuipen. Zuipen? Ja. Is dat vastelovend? Ja. En gezelligheid. Oh, toch wel? Ja, toch. Maar dat erbij. gaat dan samen? Ja, samen, ja. Ja. Oké, en wanneer begint het voor dich? Ja, wel de vrijdag. Toch al? Toch, ja. Ja? Ja. En dit jaar ook? Ja. Ja, die is gewoon doorzetten. Ja. En als ze dan nog moest kiezen, hè? Gies ze dan verkleed of gies ze gewoon in die... Nee, wel verkleed. En dan volle bak of alleen een mutsje op? Nee, wel wat leuker. Ja, en wat is leuk? Nou, ik heb wel een paar opties. Ik wil er graag 5. Ja, Ik zit nu op 3. Van iedere dag iets anders. ja. Dus ik moet nog wel even, maar wel helemaal iets nieuws. Iets anders. Elke dag iets anders. Ik ben benieuwd. Ik ook. Nou, dan wens ik tegen in ieder geval een hele fijne vastelovend. Hetzelfde. En denk erom niet te veel, hè? Nee. Nou ben ik 18, dus nou mag het. Dat is goed. Ja, nou, gezellig. Kom maar gewoon weer door. We gaan deze kant op komen. Dankjewel. Ja, goed. Daar hebben ze. Ja, leuk dat mensen zijn. Hoi. Gewoon doen, vrienden. Goed, even. Hoi. Hi. Ik heb een heel simpel vraag en dan moet je naar de Bruna. Wat is voor u het vastelovensgevoel? Kriebel in de been. Kriebel in de been. Hoe van? Van de gezelligheid, Ja. dansen, lekker pilsje Ja. en gek doen. En gek doen. Oké. Ja, daar sluit ik me echt bij aan. Ja. Ja, En dan ook, ja, we weten dat het dit jaar, van we hopen dat het doorgaat. Wellicht een mindere vorm, maakt het uit? Ja. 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 Maar? Nee, ik vind dit geen vastelovend. Nee. Nee. Maar als het in een mindere vorm doorgaat, zijn we er nog wel bij? Ja. Waarschijnlijk wel. Waarschijnlijk wel, dan gaat het toch kriebelen. Ja. Ja. Oké. Nou, top, kort gezellig naar de Bruna. Ja. Ik gewoon meteen in doel. Ja, hallo meneer. Hoi. Hallo. Ben jij toevallig Ralf? Dat ben ik toevallig. Ralf, Miranda, ha. Hoi, toevallig. Dat is leuk. Ik heb niet zo veel. Oh. Ik probeer hier live televisie op te nemen. Maak die altijd bij, hè. Het vastelovensgevoel van Ralf Hendricks. S. Samen feest vieren zonder mondkapjes en zonder zitplaatsen. Oké, dat heb ik al een paar keer gehuurd. Maar stel nou het gaat wel door met zitplaatsen, zijn we er dan wel bij? Jawel, zeker. Ja, want? Jawel. Ja, ik zit bij de Grote Snelleviels en deur, dus ik ben er sowieso bij. Jawel, we zijn er zeker bij. Ja. En ik denk op het moment als het... ja, zitten kids ook genoeg dingen doen. Angst en wie ze het wil, maar ja, het geeft wel. Ja. Mevrouw Hendricks, Och, ja. wat vind ik het vastelovensgevoel? Lekker schminken en losschool. Ja, sminkje, dat is wel heel belangrijk. Ja. Oké, Dat kan ook zitten, ja, Ja, dat kan ook zitten. Nee, en losschool. los gewoon. Ja. Oké, dan hopen we dat we wat hier te buren dan. Zeker. Maar het kan wel, toch? Boete kan wel, ja, ik stond hier nu ook boete weer in de pipo natuurlijk. Hè. Ik doe er een beetje zin in. Ik heb er heel veel zin in. Ja, het giet toch wel kriebelkiek, maar ik stond hier weer... Dat is steeds weer een tekst. Ja, ik heb het weer aan, het past nog net. Het past ook net, Het joh. past nog net. Ja. Goed, amuseer je. Bedankt hè. Ja, ja, goed zo. Goedjes, oudje. Nou, lopen we weer te grond. Hey, Barbarina.